Mesdames et messieurs, Miss Josephine Baker! Le foire Mijn 9 levens zijn dan misschien geleefd, maar deze zwarte kat is terug. Laat het publiek nou eens in je ziel kijken. Laat ze voelen wat jij voelt. Vier het leven, grijp het leven, dans het leven, zing het leven. Ik ben een ster. Ster of niet, u bent zwart. Mijn 4e leven was een mislukking, maar mijn 5e wordt geweldig. La Baker, dat was een maar wat Baker. Het is nu of nooit, ik wil een kind.